Ik kom niet ergens. Wie meinste? Ik kom niet zo ergens. We gaan niet ergens naartoe. Wie? Wat bent ergens? Op vakantie. Al mijn vriendinnen gaan op vakantie. Eén keer in het jaar, 2 keer. Maar ik Ja, nu weet ik het wel. Die komt niet zo ergens. Wat onderneem je als je zin hebt om iets leuks te gaan doen? Wandelen, shoppen, terrasje pikken. Al heel gauw kom je dan uit in de eigen bekende omgeving. Het vertrouwde bos, de gebruikelijke winkels en het bekende terras. Maar we zouden natuurlijk ook eens wat verder kunnen kijken en ons laten verrassen door de mogelijkheden die de wijdere omgeving tot over de grens ons te bieden heeft. In deze aflevering gaan 2 gasten voor ons op verkenning in de regio. En ze laten ons zien dat je op een klein half uurtje rijden hele mooie plekjes en steden kunt vinden. En wil je dat nou niet met je eigen auto doen? Nou, dan pak je gewoon de trein of de bus. Birgit Leenders is sinds haar studententijd verknocht aan Aken. Ze komt er dan ook regelmatig. Dit keer neemt ze de bus. En na een mooie tocht door het Limburgse Heuvelland brengt die haar in nog geen uur tot midden in het centrum van de stad. Om te beginnen laat ze ons een prachtig stukje natuurgebied zien dat op een kwartiertje lopen van de binnenstad ligt. Je ziet in de verte van hieruit prachtig eigenlijk hoe Aken in dat dal ligt. Je ziet aan de andere kant de stadwald, wat ook een rest nog van de Eifel is. En hier aan het noorden van de stad ligt eigenlijk die Loesberg met die prachtige uitzichten. Wij staan hier bij de sculptuur van de duivel en de boerin. Dat is eigenlijk een beetje het verhaal van hoe de Loesberg is ontstaan. De duivel is bedrogen door de stad Aken. Hij is woedend de Dom uitgelopen en heeft de deur dichtgegooid. De duim bleef er hangen in die deur en hij wilde wraak en heeft 2 zakken zand wilde die op Aken gooien. Maar het was zo verlopen, dus hij was hier heel moe. En hoorde van deze boerin dat het nog ontzettend ver zou zijn. Heel ontmoedigd liet hij hier die 2 zakken zand vallen. En zo is eigenlijk de Loesberg en de Salvatorberg ontstaan. En de duim die in de domdeur zit, dus die mist hij hier. Ik vind het steeds weer fijn om eens door de stad te kruipen. Nog eens de oude plekken te gaan opzoeken. Of ook weer nu dingen te ontdekken die ik tijdens mijn studie helemaal niet heb gedaan. Waar ik achteraf denk, wat stom eigenlijk, hè? Lach voor je neus. Nou, ik kom vooral heel graag in de binnenstad. De stad zelf is niet zo ontzettend groot, dus je bent heel snel eigenlijk overal. En vooral de middeleeuwse straatjes en gebouwen ook nog. Daar is het voor mij altijd fijn om daar even door te slenteren. Wat gebouwen kijken, maar zeker natuurlijk ook winkels en terrasjes pikken. Aken is natuurlijk vooral de stad van Karel de Grote, die hier zijn Keizerpfalz gebouwd had. En Aken is natuurlijk ook beroemd door de hete thermaalkwellen. Een van de plekken die je zeker moet gaan zien als je een bezoek aan Aken brengt, is de Dom, waar Karel de Grote begraven ligt. Hier staan we nu aan de deur van de Dom. En dit is de beroemde deur waar de duivel zijn duim verloor. Wat wij boven aan de Loesberg zagen. En met een klein beetje lef durf je misschien hier even binnen te voelen de duim van de duivel.
Dit is de hele mooie oude Barbarossa-leuchter die hier hangt. En als je goed kijkt zie je de 12 torens. En dat is eigenlijk een symbolisch een afbeelding van het heilige Jeruzalem. En hier hebben wij de beroemde Akener Printen. Die kent toch waarschijnlijk iedereen. En ook het Koevenmuseum, dat gehuisvest is in het huis van een gerenommeerde apothekersfamilie aan de Huurnermarkt, is zeker een bezoek waard. Hier staan wij nu in de apotheek, waar een leuk verhaal over de chocola, hoe de chocola naar Aken is gekomen, is ontstaan. Dus Andreas Monheim heeft in de 19e eeuw is die begonnen de cacaoboon uit elkaar te halen en heeft ze in boter en in cacaopoeder gedeeld. En dat poeder was tegen diarree en de boter voor pomade. En na een tijdje merkten ze dat, dus het was eigenlijk eerst medicijn, maar na een tijdje merkten ze dat het best wel lekker smaakt. En zo zijn ze begonnen chocolade van te maken en die ook aan gezonde mensen te verkopen. En dat was eigenlijk de oorsprong van de chocolafabricatie in Aken. Kijk, hier heb je van die tegels die een hele mooie rondleiding zijn door Aken. Een rondleiding van Keizer Karel door de hele binnenstad. Wil je iets leuks gaan doen in de Euregio, maar weet je nog niet wat? Dan kun je een kijkje nemen op de internetsite van charles.com. Charles is een website waar je in je eigen taal precies kunt zien wat er te doen is in de Euregio. En dan moet je denken aan een opera in Luik of een avond dat je ergens lekker gaat eten in het Heuvelland. Of dat je in Hasselt naar de grenslandhallen gaat om uit te gaan. Al die dingen staan op de site. We hebben ook wandeltochten erop staan of fietsroutes. We hebben plekjes waar je lekker op een terras kunt zitten. In combinatie mogelijk met iets van cultuur. Wat is die gaan doen? Ik ben aan het zoeken of ik ergens met zich naar Tokio gaan. Och, Twanny. Gewoon voor ergens naartoe. Advocaatje ging op reis. Als we nu niet ooit hè, dan gaan we eens samen naar dat advocaatje. Maar dan wel voor een scheiding. Trouwens, er moet een sloeren of die passen van ons soms niet verlopen zien. Twas aan de Costa del Sol, tingelingeling. Daar sloeg mijn hartje op hol, tingelingeling. Ik heb mijn hart. Wat ik met de site wil bereiken is dat mensen in beweging komen en meer maken van hun eigen regio. Want in feite ligt Aken bij wijze van spreken in de achtertuin en Luik. Maar je komt niet altijd op het idee om daar wat te gaan doen. Nou, dan is het mogelijk voor de mensen om zich in te schrijven voor onze gratis nieuwsbrief. Dat vind je meteen op de homepage onder de grote foto. En dan krijg je 2 keer per maand een mail, eigenlijk met alle leuke dingen die er te doen zijn. Neem je de trein naar Luik, dan kom je aan op het indrukwekkende en prestigieuze Gare du Guillemin. Hier gaan we op pad met Geeske Verloop. Ze is dol op Luik en vindt het heerlijk om vrienden en kennissen rond te leiden en warm te maken voor de stad. Nou, na een half uurtje in de trein kom je dan hier aan in Luik. Het is een geweldige station met schitterende overkapping, gemaakt door meneer Calatrava. En hij heeft vooral gewild dat je de stad dan meteen kon zien vanaf de bovenovergang waar we nu dan staan. Je kunt vanuit het station te voet naar de binnenstad, een wandeling van een half uurtje, of overstappen op de bus of een boemeltreintje naar het centrum.
En als je dan via de Place Saint-Lambert arriveert bij een typisch Luiks cafeetje aan de Place du Marché, waan je je helemaal in het buitenland. Wat Luik nu wat minder karakteriseert dan vroeger, is dat er heel veel verschillende woningbouw naast elkaar staat. Ze hebben allerlei opgeknapt, maar er staat ook nog allerlei heel bouwvalligs in, wat het juist wel eigenlijk heel aardig maakt en afwisselend maakt. Wat hier heel anders is, als je geen Frans spreekt, is dat de Belgen niet zoals de Nederlandse marktkooplui op de markt in Maastricht. Die hebben wel een woordje Frans geleerd. Nou, dat is hier helemaal niet het geval. Je moet hier gewoon proberen met handen en voeten of met je enkele Frans wat je beheerst te krijgen wat je hebben wilt. Maar ze zijn wel heel vriendelijk. Ik kom heel graag naar Luik omdat er zoveel verschillende indrukken zijn op te doen. Er zijn hele morsige winkelstraatjes met ontzettend goedkope klerenwinkels. En je hebt een beetje, zoals in de Stokstraat, ook een wijk waar hele chique winkels zijn. En dan kan je kiezen waar je op een gegeven moment zin in hebt, waar je naartoe wil gaan, wat je wil meemaken. Op dit plekje kom ik heel erg graag, want het is zo verrassend als je uit die drukke straatjes van de stad komt en je staat hier ineens in een oase van rust. We hebben een prachtig uitzicht over allerlei gebouwen van de stad, onder andere dat Prins-Bisschoppelijke Paleis, wat er nog altijd is, met mooie binnenplaatsen. Er zijn ontzettend veel kerken in Luik geweest, maar er zijn er gelukkig nog heel veel. En één daarvan is de toren die je ziet, die hoort bij de kerk dat nu de kathedraal genoemd wordt, omdat die kathedraal op het plein eind 18e eeuw verwoest is, omdat ze de heren niet meer wouden accepteren. Maar daar hebben ze de toren nagebouwd van die oude kathedraal. En ik geloof zelfs dat het nog het oude carillon is, wat we net ook 12 uur hoorden slaan. Nou komen we weer in de stad met alle auto's en de drukte. Maar als je hier naar links kijkt, dan zie je de bekende hele hoge trap. En die loopt naar de plek die heet Citadel. Want daar was al van oudsher een kazerne, een grote kazerne. En dan kon je natuurlijk over de stad uitkijken. En de soldaten die moesten op een gegeven moment gebruik maken van deze trap om naar boven te komen. Want wat gebeurde er anders? Ze liepen door die rue omhoog, dat was de enige mogelijkheid om boven te komen. En er waren heel veel cafeetjes. Dus je begrijpt al waarom de bazen niet wilden dat ze via die weg terug naar de kazerne liepen. En nu kan je dat nog, als je zin hebt, al die 361 treden geloof ik, kan je naar boven lopen. Wat voor mij een van de hoogtepunten is als ik naar Luik ga, als het me lukt om in de tijd dat de school draait, hier te komen lunchen. Alors, je peux vous poser une petite question? Est-ce que j'habite Maastricht et est-ce qu'on peut toujours manger là à l'hôtel? En dan moet je dan wel bespreken. En dan kan je van 12:30 tot 2:30 hier fantastisch lunchen met een wijnarrangement. En dan zijn er allemaal van die ontzettend aardige, een beetje verlegen studenten die je bedienen met een heerlijke Franse 4-gangen maaltijd. Een bezoek aan Luik is altijd veel te snel voorbij. Ik had nog heel veel andere dingen willen bezoeken vanmorgen, maar daar heb ik nou geen tijd meer voor. Maar ik kom gauw nog eens een keertje terug.
Irma, heb ze de passen bij dich, hè? Want voordat ze wet zijn, zitten we op het Belgisch of in Duitsland. Twanny, doe niet zo gek. Ja, maar loer dan. Als ze er voor het hij zit, hè, best in Belgisch en daar in Duitsland. En ondertussen staat niet nog gewoon in Limburg. De mindset. Ja. Wacht even, dat kan ik goed proberen, hè? Belge. Vous permettez, monsieur, que je t'aime votre fille. Ja, prachtig. En nu naar Duitsland. Oeps. Ich bau dir ein Schloss, so wie in Märchen. En nu dicht, Twanny. Ben ik? Ja. Wie schoon es Limburg is, begrip toch nemen. Ach, Twan, nur wie da staat. Oh, dat is mevrouw Hupkes van TV Maastricht. De foto maken. Wie schoen us Limburg is. Twan, ik kan niet wachten tot we toe zien. Nu ben ik met dich in Dreiland geweest. Ja. En we hebben een foto van mevrouw Olga zelf. Die vriendinnen van mij gaan stikken van de jaloezie. Ja. Inderdaad, wie schoen us Limburg is. En als ik hier zo om me heen kijk, dan begrijp ik precies wat ermee bedoeld wordt. Je hoeft vanuit Limburg helemaal niet ver te gaan om dat echte vakantiegevoel te krijgen. Wilt u nou ook op ontdekkingstocht? Laat u zich dan vooral inspireren door de gegevens die u kunt vinden op de site charles.com. En een permanente link naar die site kunt u weer vinden op onze eigen site. Daar staan ook alle afleveringen op met de bijbehorende achtergrondinformatie. Ons adres www.grootverein.nl. Tot de volgende keer.